Goedenavond, het is zondag 9 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Inderdaad, het is nog steeds erg warm. De eerste hittegolf van dit jaar is vandaag officieel een feit. En dus stappen mensen massaal op de fiets om wat af te koelen. Zeker weten. 25 km per uur door de duinen, wind door je haren. Laat dadelijk nog een lekkere duik nemen in de zee en niks te klagen. Het aantal hittegolven neemt zoals in heel Nederland sterk toe. Er is een periode geweest van augustus 1948 tot augustus 1975 zonder hittegolven, geen enkele. En sinds 1975 hebben we er nu landelijk, deze dus, de 22e. Hoe komt dat? Opwarming van de aarde? Ja, dat is al duidelijk. Het is heel veel warmer geworden. Ik denk dat we straks, als we de nieuwe normalen gaan berekenen na dit jaar, dat de gemiddelde zomertemperatuur zo'n 1,5 graad hoger komt te liggen. En wie nu denkt dat het snel gaat afkoelen, die heeft het mis. Ja, ik heb de voorspelling steeds verder opgerekt. We gingen eerst uit van donderdag, maar het ziet er nu naar uit dat het wel tot zaterdag, zondag kan duren, tot komende weekend dus. Met wel die kanttekening dat er ook regelmatig regen- en onweersbuien gaan vallen. En dat het dus voor het gevoel erg benauwd warm gaat worden. Ook 's nachts temperaturen, maar dat is ook heel opvallend natuurlijk, boven de 20 graden. En dat zijn voor een Nederlander geen goede slaaptemperaturen. Deze Belg weet daar wel raad mee. Als we warm krijgen, moeten we drinken. En we gaan hier nu wel zoeken in Vlissingen om een koel pintje te drinken, onredelijk, een van de grootste. Maar er zijn natuurlijk meer opties om af te koelen dan fietsen en bier drinken. Menigeen zocht verkoeling op het water, zoals bij de surfschool aan het Veersemeer. Ja, het is toch wel een beetje verfrissend zo, het water. Dus alleen maar in de zon op het strand is natuurlijk ook te warm. En af en toe even expres in het water vallen? Ja, tuurlijk. Ja, dat is natuurlijk het allerlekkerste. Gewoon het water in. Ook op de Westkappelse Zeedijk hadden de mensen zo hun eigen manier om het hoofd koel te houden. Ik dacht, ik ga eens in de wind zitten, want ik vond het een beetje te warm in de zon. En hier is het heerlijk. Niet alleen de mensen zaten er comfortabel bij in Westkapelle, ook voor de dieren werd goed gezorgd. Ik heb koelspullen bij mijn koelmat en een bakje wat koud blijft. Ik kom uit de vriezer met koud water. Het blijft lekker lang koud. Dus hier voor haar beter hè, in de wind. Maar zeker niet iedereen staat te juichen bij het idee van nog meer tropische dagen. Ik raak wel overhet hoor. Ik vind er niks aan. Boven de 30 graden hoeft voor mij niet meer. Ik ben hartpatiënt, dus het beste voor mij is tussen de 20 en de 25 vind ik prima. Al bij boven de 30 graden gaat, daar vind ik niks. Op het voormalige Scheldeterrein in Vlissingen is afgelopen nacht een man uit een kraan gevallen. De man, een 29-jarige Oost-Soeburger, raakte ernstig gewond en is volgens de politie in zorgwekkende toestand naar een ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Het ongeluk gebeurde rond 5 uur vanmorgen. Omstanders troffen de man aan en waarschuwden de hulpdiensten. De brandweer assisteerde bij het onderzoek van de politie. Op 1,5 meter mag u met mij op de foto. Ik ben Marisa en ik heb een theaterbedrijfje Lappie Lapstok en ik loop in Sluis rond als de 1,5 meter inspecteur. Ik geef grappige manieren om je aan de 1,5 meter te houden. Er zitten natuurlijk ook serieuze opties tussen. Ik benoem wat er goed gaat. Dat meisje bovenop papa's nek, ja, die neemt de 1,5 meter gewoon verticaal. Fantastisch. Ik vond het mooi. Ja, ik vond het erg leuk. Uiteindelijk de parfum, de stinkparfum. Ik denk dat die toch het meeste indruk heeft gemaakt. Speciaal voor Sluis ontwikkeld. Wel een beetje illegaal, maar parfum dat stinkt. Je spuit jezelf in en enkel de vliegen houden je nog gezelschap. Waarom ik dit doe? Ik kreeg in het voorjaar heel veel annuleringen. En je wilt toch als artiest aan het werk zijn en op een leuke manier. Dus ik dacht, laat ik iets bedenken waardoor ik en eventueel de steden, de winkelsteden, wat kan helpen. Maar ja, tegelijkertijd dan ook werk en inkomsten hebben. Mijn complimenten. U doet dat fantastisch. Ga zo door. Marcelle de Kam en haar familie hebben de hele coronaperiode hard doorgewerkt. Nu is het bijna af en kan je in Dobburg op vakantie met je paard. Ja, dit is het dus geworden. Dit is ons appartementengebouw met 6 grote appartementen erin. Zoals je ziet er heel veel ramen erin, heel veel licht in de appartementen. Mooie grote balkons zitten erop. Ja, en vanaf je balkon kijk je uit op de paarden, de weides en het landschap van Walcheren.
Hier zijn we in de stallen. Zoals je ziet, mooie grote open stallen. Aan de andere kant stallen met een buitenluik. Het is hoog, het is licht. Er is veel rust en ruimte. En dat zijn bepaalde dingen die we heel belangrijk vinden voor de paarden qua huisvesting. Hier zijn we in de indoor rijhal, eigenlijk mijn leslokaal. Mooi materiaal. En hier kunnen we trainen, hier kunnen we mensen optimaal begeleiden. Hierachter zie je het crossterrein. Hiervoor een mooie waterbak met veel mogelijkheden. En achterin de heuvel, waar ook weer veel hindernissen omheen staan. En hier kunnen we gewoon optimaal trainen. Ja, weet je, elke dag ben je natuurlijk nog bezig met allerlei klussen die er liggen. Ja, en dan kijken we echt wel vol trots achterom dat we denken, oh wauw, het is echt wel heel gaaf aan het worden. Dus het is nog een beetje onwerkelijk, als ik heel eerlijk ben, dat dit echt gelukt is. En dat dit na al die jaren staat en het ook nog een beetje landen, geloof ik. Goedenavond mensen, de koperen ploer stond vandaag weer volop te schijnen en dus werd het ook al snel weer tropisch. Deze schapen kregen het trouwens wel iets te warm en zochten daarom de schaduw op. En verder was het vandaag heerlijk weer om bijvoorbeeld te zeilen. Want er stond in de loop van de middag ook iets meer wind, een matige noordoostelijke wind kracht 4. Vanavond blijft het nog lang zomers warm en vannacht wordt het niet kouder dan 23 of 24 graden. Met een zwakke wind uit het zuidoosten. Morgen hebben we iets meer bewolking dan vandaag. Het wordt wel vrij zonnig en we krijgen overal tropische temperaturen tussen 32 en 34 graden. En misschien dat er later plaatselijk in Zeeland een enkel buitje tot ontwikkeling komt. De dagen daarna gaat de hittegolf voorlopig nog even door met tropische temperaturen tussen 32 en 34 graden gemiddeld en vrij zonnig weer. Maar wel met een geleidelijke toenemende kans op enkele zware regen- en onweersbuien. En tot zover voor nu. Online kunt u natuurlijk altijd nog terecht voor het laatste Zeeuwse nieuws. Kijk dan op omroepzeeland.nl of in onze app. En hierna nog een compilatie van Trots op Zeeland van de afgelopen week. Fijne avond voor nu en tot morgen.